dit is spelend sporten, maar de instuif op sneeuwende mannen. Dit is de instuif en zet je nog een beetje in de zin. Dan moet je overal lolmaatje. De baltje traapjes komen op de trampoline. En voor de rest betinkt ze zelf wel wat ze willen doen. En er zijn al die vrijwilligers en stagiaires. Die doen maar iets mooi. Van welke mensen is dit, het spelend sporten? Nou, het is opzet van mensen met een verstandelijke beperking. We hebben dus meer met een lichtelijke beperking, maar we hebben ook mensen die in een rolstoel gebonden zitten. Die inderdaad 1-op-1 begeleiding nodig hebben. De jongste is een uur of 3 of 4 hoor. En de oudste die zult nou roen en soms nog hier wezen. We hebben hier een regel, iedereen met lolmeidje. Goed zo, Kim. Goed zo, die zat erin. Hey. Is dit een leuk initiatief, SOX? Het bestaat al 40 jaar, dus het moet wel leuk zijn. Nee, het is ook heel leuk, ja. Er is, volgens mij is spelend sporten vrij uniek hier in Nederland. Ze hebben 13 sporten. Dus bijna voor iedereen met een geestelijke beperking is er wel een activiteit. En het zwemmen kan in principe iedereen meedoen. Nou, wie weet worden we ontdekt, Sandra, als voetbaltalent. Hey. Goed zo. Komt de kind. Waar? Oh. Kan je jouw outfit eens even laten zien? Je hebt een mooie sjaal. Ja. Oh, je bent een echte fan van Ajax. Ja. Wil je later ook profvoetballer worden? Jawel. Ja. En bij welke club? Club? Mijn club is de liefste club van Cambuur. Cambuur is de club? Ja. Ga ik dus meedoen met de kampioens tegen Cambuur tegen Ajax. Dan ga ik met spelen en dan ga ik scoren. Nou, super Sander, Ja. succes en we zien je binnenkort wel weer eens op het veld, hè? Ja. Goed zo. Ja. En doe Henk Dion de groeten van mij, hè? Ja. Oké. Oké. We gaan om de beurt. Guido is nog maar net op. Dat moet je even, hè? Kun je ook op je kont springen? En dan weer staan. Echt. Ik ga jou pakken. Kom. Ik ga jou pakken. Ik ga jou pakken. Joshua, vind je het leuk? Ja. Hij is een heel verhaal aan het bedenken. Dit is het schip en ik ben kapitein Haag. Wat ben ik? Ben ik een piraat? We zijn eigenlijk heel toevallig hier achter gekomen. En we wisten het helemaal niet dat onze zoon Anthony van 13 nu dus hier terecht kon elke zaterdag. En ja, ik vond het eigenlijk meteen vanaf het begin hartstikke leuk. Het is heel vrijblijvend, gemoedelijk en ja, en dat maakt het heel aantrekkelijk eigenlijk. Jouw zoon is er nog net zo lang bij. Nee, klopt. 6 weken nu, maar hij vindt het fantastisch. In het begin was het heel erg aftasten. Maar je ziet nou gewoon ja, hoe het gaat. Hij is fantastisch, hij is vrij. Hij maakt vriendjes, dus dat is gewoon ja, echt super. Vieni via di qui. Niente più ti lega questi luoghi, neanche questi fiori azzurri. Ik heb een bijzondere hobby, dat zeggen collega's ik altijd. Ik ben een van de weinigen die zo intensief met zijn speciaalbiertjes bezig E is. di uomini che ti sono piaciuti. It's wonderful, it's wonderful. Het is net de alcohol die het doet. Het is het plezier van het bier. Maak je er het ritueel van. Zie je de juiste temperatuur erbij. Een bepaald type bier heeft een bepaald glas. Dat moet even mooi skinmaken worden. En dan moet het mooi uitkomen worden. En dan kan het lekker vast zitten. Een onderdeel van het ritueel, elk bierstijl heeft eigenlijk zijn eigen model glas. Ik kan wel wat zien letten. Deze, dit is eigenlijk een mooie fluitje, is het pilsglas. Dit nemen ze de distel, die is van de Belgische ales. Deze is van de Schotse en de Engelse, die zwarte bieren. En dit is dit nemen we trappistenbokaal. Je stiet de naam mee op, maar dit is van de aromatische bieren die ik wat warmer dronken wil kennen. Dus die kan je saai in de hand en dan rook je het bier eigenlijk. Dan zit je zo. Van hen moest je dan net boedelen om goede bieren. En ik ben heel blij
dat we hier nou in Friesland zulke mooie bieren maken. Ik ben zo gek dat ik oude een zaterdag zelfs voor een lidgroep mensen die ik van vregen hier een Fries speciaal bier proefjonne organiseerd heb. Om het om oornekkers in mijn hobby delen te laten. Zo. Ik heb een hele mooie grote koelkast waar ik mijn bieren in bewaar. Als ik ergens ben in Boedeland, dan werd ik en ik zocht een bier wat ik nog net ken, dan moet dat mij. En dat kan net voor het opdronken worden. En dan wordt dat goed bewaard. En ik had daar flessen lezen, die binnen nog goed tot 2025. En die heb ik 5, 6 jaar al gekocht. Dat is een verzameling. Ik heb wel een beduur opdronken, maar ik ben er trots op. Ik vind het heel mooi dat ik die nog heb. That's wonderful, that's wonderful, that's wonderful. Good luck, my baby, that's wonderful, it's wonderful. Je roekt hem nou weg. Omdat er in die mooie wiede bokaal zit. Ik zie je ook helemaal opvrouwelijk in. Nou, dat kan ik me voorstellen. Dat straalt. Ja, dat ook wel, want dan ben ik in mijn element. Ik vind, een lekker glas speciaal bier is gewoon, dat is een tractatie. Ik zou het ontzettend mooi vinden, want je ziet heel vaak dat Lietse bierbrouwers dan op een gegeven moment weer verdwijnen, omdat het financieel net kan of net interessant genoeg is. En als het wat promoot wordt, dan is het, dan bloeien ze, dan hebben ze een bestaansrecht. En dan heb ik mijn lekkere bier vlak bij huis. Een stukje eigenbelang ik nog.